Het programma van de Partij van de Arbeid is hier: de provincie subsidieert veel instellingen op het terrein van taal en cultuur. In tijden van bezuinigingen zal ook daar kritisch naar gekeken worden. Mevrouw de Vries, hoe komt het met uw academie en met de bezuinigingen die misschien ik de academie wil treffen zullen? Ja, we hebben listbaar 80 instellingen die het subsidiëren worden. En vanzelfs, als je alle jaar zuiniger ondermaakt, dan moeten we echt daar naar door te zien. Maar wij gaan ook in een list die achter dit programma zit, gaan wij zijn. Wij willen ervoor zorgen dat Tresor, Frieske Academie, Omroep Friesland en Theater, dat binnen onze, dit binnen onze rijkssubsidiaire organisaties, die het van een patrot rijkssubsidiaire worden. Als daar nooit terug het rijk, omdat er vaste bezuinigingen op loslitten worden. Als die mij, wat u zo onbelangrijk net rond zakje, dus daar staat de Partij van de Arbeid voor dat we daarop passen. Maar wij wijzen het rijk wel op een verantwoordelijkheid die het had voor die vier organisaties die ik nog neem op basis van die verneemde bestuursafspraak, Frieske taal en cultuur die wij hadden. Dus we hadden een aparte positie in en wij willen die meerschappelijke verantwoordelijkheid met het rijk echt horen. Dat is hartstikke belangrijk voor Friesland. Maar wij zorgen ervoor dat die vrouwen die ik nog krijg neemde, dat die als er rijkskwattingen op komen, dat die net rond in zakje. Ja, wees, ik kom er nog. Ik zou onderstrepen willen wat Janne Witske zei, om vooral hier in riedig op te treden. Fjouwer Jelien van Maurik die refereerde er al aan. Hebben we hier als het feit dat ik een coalitie smeet om te zeggen, nou, ik heb wel onderling hotte filje, maar als we buiten Friesland binnen, dan moeten we mij in je lood werden. Want we buiten Friesland met verschillende loden, dan slaan ze in Den Haag met de slaai van de Holle en dan bereikt niet meer. En nou ja, ik zou eigenlijk wel de naaienpartijen, nadrukkelijk oproepen willen, misschien bevredigen willen van stiep je dat nou, want er hoeft maar een hele lietse barst in te zetten en alles zakken weer voort. En die binnen nou haast om het in de goal te schoppen. PVV. Ik denk dat we met de PVV als gedoogpartner van dit kabinet nog meer rondkrijgen als dat mijn vorige kabinet rondkrijgen. D66. Ja, het spreekt bijna voor zich dat je op dit soort zaken dat je daar gezamenlijk optreedt. En wat ik verder wil zeggen is van ja, we hebben toch al veel onderwerpen gehad. En dan zie je toch, ja, de provincie kan zelf ook zien wat voor rol ze daarin kan vervullen. Hè? Waar de gaten in kunst en cultuur en Friese kunst en cultuur straks gaan vallen. Want ja, we zijn wel afhankelijk van de partijen die op dit moment in Den Haag in de regering zitten en gedogen. En dat belooft niet veel goeds op die terreinen. En dan denk ik, ja, dan moeten we ook daarover hebben, want op het moment dat we dat bij de gemeente laten liggen, die gaan de kleine kunst- en cultuurvoorzieningen straks één voor één laten vallen, omdat dat gewoon, die zoeken wanhopig naar bezuinigingen.